Deze uitsturing wordt mij mogelijk maken door Albert Heijn, Dokkum Damwoord en Kabel Noord. Van harte welkom hier live op deze vreedjune vanuit de Siel in Dokkum. En klets wie het de Siel, maar ik wil zeggen. Want het komt hier mij bakken uit de loft op dit moment. En ja, eigenlijk kunnen dat ik net zo vollederen. Want we gaan er gewoon een topshow voor meidje van de jonne. Het wordt een hartstikke mooie show. Want het is weer tijd voor de eerste muzikale jonne van de Admiraliteitsdagen 2017. Je ziet het al. Het valt hier al wat te behollen, maar maakt het niks uit. We maken er gewoon een topshow van. Vanwege het Rijn en de verwachting dat het samen hier een kwartier iets rustiger wordt, had de organisatie zijn dat we een kwartier later met de show beginnen. Daarom ben wij even 20 minuten later, maar daarbij de pret net minder aanwezig. Welkom, wat je sjuggen via RTV NOF, via Dongerendeel, Tantendeel en Kolmelaan. Maar ik van harte welkom voor de sjuggers van Achkarspelen en Tietjerksterdeel via kanaal 30. En ik welkom aan alle sjuggers via de site van Omroep Friesland of via de app van de Omroep. Hartelijk welkom en fijn dat je hem dit spektakel mij beleven willen. Het komende jaar nemen we je mij in van alles en nog wat rondom de Admiraliteitsdagen, wat er daar aan het tijd gebeurd is en dergelijke. We staan hier op een prachtig podium. Daar gaan de artiesten droeg. Ik sta een beetje op het randje, wat kan het schelen. Maar dit podium, ja, dat staat er. En vorige week wien ze daar alweer mee aan het bouwen. Wat een project is dat. Wij wien erbij. Zie maar eens even hoe dit podium tot stand komt. Kun je me kwart eens vertellen wat er al gebeuren moet voordat zo'n stielconstructie op de Siel uiteindelijk staat? Nou, er moet verschillende dingen gebeuren. Ten eerste dat plan, wat er leidt, wat we dus tot uitvoer brengen moeten. En het houdt in dus we eerst zaak engineeren moeten. Dat we eerst iets bedenken van hoe geven we die zaak eigenlijk daar plaatsen. Nou, dan gaan we dus een plan maken. Dan wordt daar uiteindelijk een tekening van maken. En dan komt de belangrijkste wordt de berekening op uitvoerd. Hoe zwaar moet het spul worden. Elke keer ben er weer oplossingen. De eerste keer, ik denk dat wij er toen, als we rekenen, een aantal weken mee bezig was binnen om het zo voor te maken. Maar het proces om het te bedenken, ik denk dat het wel meer dan een jaar hierdoor had. En dan moet het gewoon passen. Nee, dit is een afzinkbaar ponton en dit leiden we een zakje naar de bodem en daar steunt het hele podium op eigenlijk. Dit broeken we dus als fundament onder het podium. Deze komt in de middenleuning, dit is het hoofdponton eigenlijk. En op de zijden zien de kademoeren en dan liggen nog smellere pontonsdeel om aan te steunen gewoon op de bodem en net op de kademoeren. Nou, dat ben per kant echt treien, denk ik. Ja, 1, 2, 3, ja. Als bij de Admiraliteitsdagen bent, sjort je helemaal niks van. Nou, die staan dus inderdaad op de bodem, die liggen oorlogmeter onder water. En dat is het fundament voor het hele spul. Geen belemmering in het vaarwater, gewoon elke keer kunnen we terugvaren. Als je eruit bij het uittekenen gaan, dan weten we exact hoeveel tonnage er aan staat, om stiel in zit. Nou, in dit geval is het 20 ton om stiel. Daarbij komt natuurlijk ook nog het gewicht van de platen die erop komen. Uiteindelijk zitten de berekenen worden zeg maar op 100 ton. En dat is natuurlijk de platen die erbij komen en de mensen, de tent en alle apparatuur. Uiteraard zit er nog een marge voor overschrijding. De lengtes die zijn dusdanig lang dat we in gedeeltes kunnen voeren moeten. Het is uiteindelijk 40 meter, of tenminste het podium. En ja, dat kunnen we net niet erheen brengen. Dus zouden we daar een koppelingen maken om het daar op het werk dus onder te zetten. Zodat we het in vervoerbare stikken erheen brengen kunnen. Past al jaar. Het is natuurlijk zo van wij tekenen natuurlijk mee in 3D. Wat betreft hoe het uittekenen is, dan is het in de fabriek een kwestie van hoe het uitvoeren. Nou, hier zit de snodeplan opvat om nog een meter wat achteruit.
Dus eindelijk hadden we een beetje werk van hoor. Die moesten alweer verbouwen en doen en weet ik het wat. En we gaan wel zo via dat het prefab is. Dan ben ik altijd weer verloren en wie maar 4 draad uit. Zo'n podium en ik heel volle krachtige mannen en vrouwen die ervoor zwaaien dat we hier op een enorm stevig podium staan. Ja, natuurlijk, zoals elke keer ik beginnen natuurlijk mij een gesprek met de voorzitter van de Admiraliteitsdagen, hij is hierbij, dus Jan-Michiel, welkom wederom. Dank u wel. Ik voert me maar erdoor in Hoesvallen, vanmiddag troffen we elkaar al, toen zei ik in die, wat een spirit zit erin in de voorbereiding, gezien die waarsverwachtingen. Ja, we gaan correct jongen naar de opbouw. Eigenlijk de aankomende 2 weken hebben we het temperament van iedereen jongen om het kleed te maken. En de aankomende dagen, dat naam alleen nog maar daar. Ontzettend mooi om te zien. Er staan natuurlijk maar een paar mensen naast voor de camera, maar 250 mensen binnen de aankomende weken. En dit weekend om het bouwen in alle opzichten aan dit evenement. Wat gebeurt er met dit evenement? Want ik zie hier achter de ruit een enorme poster zitten met zo'n locaties inmiddels. Ja, ambitie. Dat is mooi. Er is aanstormend talent. De club van de organisatie verjongt alleen nog maar. En dat is mooi. Dus die drijven het alleen nog maar op om nog meer te doen. Want ik heb het gevoel of je een keer nog volle meer vrijwilligers in de shirts stappen. Ja, klopt. Maar ik ben nodig en het is ook mooi dat ze mij er wel willen. En ze komen met ideeën. Het is net meer een feest van een clubje wat een idee had, maar ze komen zelf met ideeën. De hele toneelclub, dat ben dit hier verdubbelen. 20 man die toneel doggen en die barsten waar je het zien. De jongelui die op dit moment op een festival maatje, onderdeel van de Admiraliteitsdagen. Waanzinnig spirit. Waarom is dat belangrijk voor jou om dat te doen? Vanwege dat talent, dat is een podium wat je hier de plak gaat mat? In basis is het evenement om Dokkum dit weekend, maar het hele jaar en deze regio, maar het is Friesland te verkeerpen in Friesland, maar in het hele land. En als je jong bent en de kist hier om mij doen, het is talentontwikkeling, maar het is ook iets om grutskap te wijzen van jong en oud. Nou binnen dus hele de uitbreidingen dit hier, waar leidt dan de lot voor je? Nou, ik denk dat we die steeds een beetje opscoren. Ja. Als we het gevoel hadden dat we steeds nog een beetje heger rijken matten. Ik denk dat we net nog misschien groter in aantallen willen, maar het moet goed blijven. En iedereen moet aan bod komen kennen. Dat is en blijft dus ambitie. Voor het hier had ik die van me. Ik vreeg had bij elkaar snel een beetje 6 uur na het singalong weer treffen. Wanneer ben je dan tevreden? Nou, ik denk dat we dat nou al binnen. Wat ik al zei, die 2 weken vooruit, het kan al net met stikken. Iedereen in Friesland weet dat dit er nou is. Nou, helaas dat net iedereen misschien nou hier even, maar dankzij alle televisie en livestream aandacht weet heel Noord-Nederland wat voor fantastisch weekend er in Dokkum en in Noord-Friesland dit weekend is. Heel volle plezier dit weekend. Dat doen we. We praten elkaar snel weer. Jan-Michiel van der Gang, voorzitter van de Admiraliteitsdagen. Ja, hij mij het onsturen, maar echt die rennen zoveel vrijwilligers doen, dat is verschrikkelijk. Die vrijwilligers die worden echt motiveerd, die worden onsprutsen, die worden coach van jongens, we gaan er wat van meidje. De openingsjongen, toen burgemeester Waanders zei van we gaan er weer voor, die zei er ongeveer Zuid. Wij zijn nu in de trouwzaal van het gemeentehuis en dus de aftrap van de Admiraliteitsdagen. En alle mensen die iets mee te krijgen hebben, het weekend bezig binnen, in de voorbereiding bezig geweest binnen, die ben je nou in de trouwzaal. Hoeveel vrijwilligers heb je onder je hoede? Wat betreft de catering ben het ongeveer 30 en de gastvrouwen en de activiteitencommissie die had ik nog vrijwilligers bij hun activiteiten. Nou leert dat er ook zo'n 30 wezen. En dan binnen er ook nog instanties die hier op de dagen binnen en ja, op vrije basis steeds maar van alle litten. Is er nou ook een grote wissel in de wacht op samen te zezen? Nou, dat ben altijd gewoon die naar Safelier zezen van nou, hou er even mee op. Maar er ben ik een hele grote groep steeds maar die dit hier wegkomt. Welkom iedereen in inderdaad de trouwzaal, de zaal van de verbintenis. Een zaal waar een heleboel mensen die met elkaar de verbinding zijn aangegaan rondom de Admiraliteitsdagen. Het gaat om dat de mensen die hier komen
dat die opnieuw ervaren hoe geweldig dat feest is van de Abiliteitsdagen hier in Dokkum. En de roem van dat feest, dat breidt zich steeds verder uit. Dat horen jullie, dat horen wij. Ik ben 2 jaar gastvrouw op de scootjes. Ik denk dat het gewoon leuk is om mensen te ontvangen en welkom te heten. En ja, ik ben wel wat dat omgeeft heel makkelijk daarin, dus ik denk dat het wel vanzelf gaat. Ja, want het is natuurlijk wel echt het feest van Dokkum. En het brengt zoveel mensen rondom uw mooie stad hierheen. En dat stoot daar dan deel van uit mijn smaakje is natuurlijk wel heel erg leuk. En dat voelt als een eer. Wat is jouw taak tijdens deze Admiraliteitsdagen? Ik assisteer bij de demo's op het water. Van de jetskis en van de KNRM-boten. Bij de vorige organisatie zat ik bij iemand op de boot te helpen en eten bezorgen bij de vrijwilligers. Ik heb eigenlijk altijd geassisteerd bij de organisators. En nu 2 jaar help ik bij activiteiten. Het kan heel hard regenen en dan komt ook niemand bij je activiteiten en dan is het een beetje saai. Ik help 4 dagen en ja, meestal heb je ook nog 1 vergaderavond, dus 5 dagen. En staan we dus de aantrap van de vrijwilligers, Margewaanders die iepen die jongen en we sjoggen nou inmiddels wat er besteedt. Het is hier echt een heel groot spektakel. Een van de artiesten die vanavond gaat optreden hier op de Zeil in Dokkum is Xander de Buissonnier. Xander, welkom. Dankjewel, dankjewel. Welkom in Dokkum. Ja, te gek. Het ziet er echt zo ongelooflijk mooi uit. En ik vind ook, want het is best wel harde regen, maar er zijn zoveel mensen nog. En ja, dus ik ga zo meteen ook ontkomen natuurlijk die aan om net zo nat geregend te worden dan het publiek wat is gekomen. Want het is natuurlijk wel gaaf, dat zal wel zijn. Je gaat er gewoon middenin staan, dat maakt je niks uit. Tuurlijk niet. Nee. Wat goed man. Kende je Dokkum? Nou, ik ben hier wel eens geweest. Mijn vader heeft heel lang geleden de Elfsteden windsurftocht gesponsord hier. Ja, dat is echt. Ja, die hebben jullie gehad, ook in Dokkum. Oké. En ik heb ooit nog op het starteiland gewerkt tijdens de Snake Week. En ja, ik ben hier best wel vaak geweest. Dus heel leuk. Helemaal goed. Wat ga je vanavond allemaal doen? Nou, ik ga natuurlijk samen met het fantastische orkest spelen. Dus er wordt gezwaaid. Ik moet even terugzwaaien. Lieve kinderen allemaal. En dus we gaan in 3 blokjes gaan we een paar nummers spelen. Ik doe nog een duet samen met Sharon Doorzen. Dus ja, we gaan gewoon lekker muziek maken met z'n allen. Het is altijd heel leuk om met heel veel mensen op het podium te zitten. Strijkers, blazers, koor. Dus ik heb er zin in. Helemaal goed. Ik ben zo benieuwd waar jij je passie vandaan hebt. Want als ik jou bekijk, je bent genoeg op YouTube te vinden en de evenementen, Vrienden van Amstel, allemaal dat soort dingen. Waar komt jouw passie vandaan? Want dat spat eraf altijd bij jou. Ja, ik heb toch altijd wel een enorme passie om zo goed mogelijk te presteren. Ja, heel veel. Ik hoor wel eens van vrienden van mij van ja, je oogt niet zo, maar ja, ik ben altijd van een hele strikte, stipte voorbereiding en ik wil gewoon dat alles 100% klopt en dat alles altijd maar gewoon ja, goed is. Het beste eruit halen. Ja, het allerbeste eruit halen en ik vind het ook gewoon heel erg leuk dat ik al zoveel jaren in het bevoorrechte vak zit, wat natuurlijk in basis mijn passie is, muziek. En dat ik dan dit al jaren mag doen en dat er mensen blijven komen die je enthousiast kan maken en die blij naar huis gaan, daar doe ik het voor. Ja. Dat maakt jou denk ik een heel gelukkig man dus. Een heel gelukkig man. En dan heb je het natuurlijk alleen over je werk. Want dat is staat in de schaduw van mijn gezinsleven. Mijn privé vind ik echt het allerbelangrijkste. Want als dat niet goed in balans is, dan vind ik privéleven veel belangrijker dan mijn carrière. Maar ja, dan neem je dat ook met een goed gevoel mee naar optredens. Ja. Dus ik heb net het gezin is nu compleet. Net een dochtertje van 7 maanden erbij. Dus ik kreeg net nog allemaal appjes met dat ze tata zegt. Ja, nou, vind ik dichter bij papa liggen dan mama. Mama, ja precies. Het eerste woordje nee, maar het is gewoon heel belangrijk dat het thuis allemaal fijn loopt. En dat neem je dan toch met een goed gevoel mee. Je ziet er gelukkig ook van dichtbij altijd, hè? Je bent ook nog trouwambtenaar zo nu en dan. Ja, dat klopt. Dat is onwijs leuk. Ik moet zeggen dat ik niet verwacht had dat ik het zo leuk zou vinden. Ik zat heel vaak op mijn piano klaar voor of na het jaarwoord tijdens ceremonies. En dan was er een andere babs. En toen dacht ik van ja, muziek combineren met zo'n emotie. Denk maar aan een film met muziek, aan een trouwerij met muziek, aan een begrafenis met muziek. De muziek versterkt een emotie. Dus we hebben er een soort van muzikale ceremonie van gemaakt. Maar dan mag ik ook nog in het echte verbinden. En je bent natuurlijk als publiek persoon of artiest ben je ook een verbinder. Je moet het publiek aan je proberen te verbinden en andersom.
Dus nou mag het in een echte. En ja, dat jaarwoord is echt geweldig. Helemaal goed. Vanmiddag heb ik je horen soundchecken met onze orkestleider Sjoek Nutma. Ging goed volgens mij, hè? Gaaf zo'n orkest. Ja, dat is echt gaaf. En Sjoek, we hebben niet heel lang kunnen repeteren. Dit was eigenlijk een soundcheck. Dus we hebben helemaal niet alles doorgespeeld. Maar ja, ik hou er wel van. Ik heb met heel veel bands in mijn leven gespeeld. En ook wel met orkesten. En ik hoorde al meteen dat het wel goed komt. Dus, Hubert erbij. Hubert erbij. Hubert erbij. Ja. Hoppakee. Dat kan er niet mis. Nee, eigenlijk niet toch? Ik wens je een hele gave avond toe. En wie weet spreken we elkaar nog. Dankjewel. Tot. Ja, je bent al helemaal nat geregeld. Ja, maar het is mijn trouwjasje. Maar dat durfde ik niet tegen jou te zeggen. Maar je trouwjasje waarin jij bent getrouwd? Of? Ook nog. Dankjewel. Gaaf man. Xander de Buissonnier, hij treedt van de jongen op hier op de Admiraliteitsdagen 2000 Santje. Ja, we hier het al even door die orkestleider Sjoek Nut, maar wat een passioneerd man is dat. Hij stuurt het orkest van de jongen aan. Wie voor u is heegt hij het om eens even een portret te maken door die man, want hij doet sok mooi werk en sok echt werk met passie. Sjoeg mij. Ik kom van oorsprong uit Eersteren, onder de reek van het oude steenfabriek. Daarna ben wij verhuizen met ons gezin naar het oude Voegeloon. Daar hebben we toen een pleert gekregen. Ik ben een boerenzoon. Dus hij en dus net die in de boerderij. We zijn met 8 jongens thuis. En we besteedt in eigen gezin uit? Mijn eigen gezin besteedt uit mijn vrouw, Sipi, en 3 ben. Een dochter, de oudste, Sjoukje, een zoon, Ewout en nog een zoon, Jesse. En wat voor werk doe je eigenlijk deze? Ik ben productieleader in Hilversum voor een heel grote opnames van de omroepen daar. Dus eerst je als dirigent uiteindelijk van een compleet orkest en uiteindelijk een zanggroep of een koor, hoe moeten we dat nemen? Ja, een soort vocalgroep binnen 8 stemmen die eigenlijk de solisten steeds ondersteunen en extra energie en koorkens jouwen. De line-up, die voor een groot deel bedenk ik die zelf, ja. We hadden op de vrijdag 2 solisten, dat is Sharon Dawson en dat is Xander de Buissonnier. En die komen met hun eigen songs natuurlijk binnen. En daaromheen, als ik die dan binnen had, dan denk ik van hé, daar past dit materiaal echt mooi in aan. Dat is een contrast eigenlijk met wat zij doen. De Night of the Proms, dat is heel bekend. Ja. Maar we nemen het hier in Dokkum de Night of the Proms. Waarom dat? Nou, omdat er in Dokkum natuurlijk om het Kleindiep, het podium wat daar leidt, heel grote boorden lezen. En toen is ooit het idee bij Jan Michiel om te stingen van hey, willen we het Night of the Proms benemen. Want dat jouwt ik echt het idee van hey, er zitten al je boordjes omheen, iedereen kan op het wet lezen of op de kade staan. En dat maakt het gewoon een hele bijzondere sfeer. Van hoeveel jongens is er eigenlijk op het podium? Ik sta er altijd 1 jongen van het podium, dat is de vrijdag, het openingsconcert. En de orenconcerten, daar bemoei ik met z'n allen. Welke artiesten we uitnodigen en wat we daartussen terug doen. Dus eigenlijk qua inhoud bedenken hoe gaan we de vredes, de sneuners en de snijners doen. Maar dan ben ik een hele orengesprekken die nog plak vinden met het licht, met het geluid, met de stage manager. Om alles goed in goede banen te leiden. Nou begint eerst met die zanggroep en vervolgens komt er een strijkorkest bij en een blaasorkest. Ja. En alles kan leiden. Ja, klopt. Had je een opleiding in hoor? Ja, ik ben van origine had ik het conservatorium die. En ik ben dus uitvoerend muzikus en haar dirigentenopleiding die plus nog trombonist en piano. En die solisten die je van ons aan het optreden bent, die denk op de Admiraliteitsdagen optreden, zie je die zelf uit? Nou, die zie ik zelf al heel uit. Ik vang ideeën op en ik zit als iedereen en langskomen om zo te zeggen. Dan denk ik van hé, die kinderen ik wel mais jongen. Zit dat muziek, zit dat in de familie? Nou, van origine eigenlijk net. Het enigste is dat er in ons huis wel een muziek maken waard. Maar het is net zo dat het nog van oorsprong echt in de familie zit. Maar er zijn wel een groot aantal broers die ik de muziek in binnen. Ik heb begrepen dat die dochter ook zongt? Ja, dat klopt. Die zongt ik zeker bij mij. Wat voor gevoel had hij daarbij? Nou, daar is er altijd heel wies op. Ja, zeker. Ja, ik wil weer het is ik altijd een zwaar extra, want door 16 eigen dochter dan toch wel op een heel groot podium deel. Maar als het goed slagen, dan ben ik er altijd heel trots op. Zeker. Die dochter zit ook in de muziek? Nee, die zit in de geneeskunde. Ze studeert nog in Enschede voor specialisatie in neurologie. Maar de passie van de muziek had ze van Heid aan met Paul? Ja, van Heid en Mem, ja, want Sipi, mijn vrouw, die zongt ik altijd. Dus wat dat betreft has het wel van beide maar gekregen. Dus je was dan uit naar die Admiraliteitsdagen?
Ja, we beginnen al heel betiet met de tarierings hiervan. En dan bouwst op en dan bouwst op. En nu is het in deze week een hartstikke druk. Maar dan haast ik wel weer nog van jongens, het moet er nooit haast komen. Want dan is het gewoon, komt het echt tot expressie. Dit is dus de orkestleider die van Jonne de verzwaring gaat dat we een muzikale topjonnebeleving gaan. Samen met alle artiesten. En ik zeg in mijn eigen hoeken, hij gaat al klaarstaan. De artiesten komen al op het podium op. Dus we gaan nog een paar minuten te gaan. Bij mij zit dus de burgemeester van de gemeente Dongerediel. Mevrouw Waanders, welkom. Dank u wel. En vanmiddag kwam ik Jan Michiel zien en toen realiseerden we eens, dit weer nog maar kwartlien voor uw gevoel dat we hier staan. Is dat voor jou exa? Ja, dat is ik zo. Het gaat hut en zeg op een snijn dat op dit podium het laatste optreden is en het Oski is daar. Dan zitten ze ook van morgen beginnen we weer met het aankommentier. Ja. Dus we ben het ook heel hier daarmee mee dwaande en het wordt op een nij geweldig. Ben een grutske burgemeester? Ja, wis. Ja. Dat meen ik echt. Het is, en of het waar nou goed is of slecht is, de stemming is altijd goed. En wat ik zo bijzonder vind, dat de kwaliteit van de organisatie, de kwaliteit van de muziek, die hele organisatie die stiert als een hoes. En dat ken er alleen nog maar bij een perfecte gearworking. En er is geen één die iets hoegt. En ze toch het al hier. En dat is echt heel bijzonder. Wij willen er aansturen, mevrouw Waanders, want ik denk dat wij beginnen willen. Ja, dat is ook veel belangrijker. Helemaal goed. Ja? Veel plezier. Ja, Elsenien een protte willen en we maken er een geweldig feest van. Atse, jij mag. Heel veel plezier, jongen. Ja, dankjewel. Het is er 4. We gaan beginnen. Heel veel plezier. Dankjewel. Weer de Night of the Proms. 2000 zandje. Onder leiding van Atse Lubach. Want dat is een te gek pakken, jongen. Prachtig, hè? Ziet er mooi uit, hè? Het idee van Iene Atse Lubach. En Jan Michiel die had het inkopt. Ja, het ziet er grandioos uit. De vlag. De vlag, inderdaad. Ja. Veel plezier, jongen. Maar er even tussen. Ja, hier maakt er ook een geniertje en ik het publiek geniertje van deze jongen. Rondom het Kleindiep. Night of the Proms. Te gaan we. He's just not right for you. And you can tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time in this wrong situation, and anytime you want it to stop, I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Tell me why are we wasting time on all your wasted crime when you should be with me instead. I know I can treat you better than he can. I'll stop time for you the second you say you'd like me to. I just wanna give you the loving that you're missing, baby, just to wake up with you. Will be everything I need, and this could be so different. Tell me what you want to do, 'cause I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Tell me why are we wasting time on
'cause I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Tell me, why are we wasting time on all your wasted grind when you should be with me instead? I know I can treat you better, better than he can. Oh, better than he can. Better than he can.
Dames en heren, jongens en meisjes. Hartelijk welkom rondom het Kleindiep. Hartelijk welkom bij de 7e editie van de Admiraliteitsdagen hier in Dokkum. Dames en heren, welkom bij de Night of the Brahms. En we laten al die artiesten, klein en groot, nog niet gaan. Dames en heren, allereerst een applaus voor die twee fantastische slagwerkers. Ze zitten achterin. Wieger Dijkstra en Anne-Martin Corré. En wat te denken van bijna 100 jongens en meisjes die de longen uit hun... Ja, ik wou bijna iets oneerbiedigs zeggen, maar ze hebben keihard gezongen, alles gegeven. Bij Another Bricks in the Wall. Dames en heren, geef ze een applaus. 100 kinderen op het podium bij dit fantastische openingsnummer. Dankjewel, jongens, maak nog één grote buiging naar al dat publiek wat ook speciaal voor jullie is gekomen vanavond. Nog één keer buigen, 3, 2, 1. Yes, dat is het. Dankjewel. Dan mogen jullie wel van links naar rechts weer af. Want dames en heren, achter dat kinderkoor, daar komt natuurlijk ons Admiraliteitsorkest tevoorschijn. Samen met het combo en natuurlijk onder de bezielende leiding geven ze maar één groot applaus. Sjoek Nutma! Hartelijk welkom, dames en heren. U merkt het al, het geluid was niet helemaal oké. We zijn doorgegaan en aan mij de eervolle taak om even de tijd vol te praten tot ik een teken ga krijgen dat we doorgaan met het programma. U heeft het natuurlijk vandaag allemaal gemerkt. Er is ongelooflijk veel water gevallen. Op dit moment is het eigenlijk heilig. Dit noemen wij Aquafun. Een van de special effects vanavond. Er komt nog veel meer. We hebben nog veel meer in petto. Maar dit heeft u alvast. Bijna droog. We geven het nog een uurtje. En dan is het helemaal droog. Dames en heren. De Admiraliteitsdagen 2017. Begonnen gisteravond. Begonnen gisteravond hier op het Kleindiep met de Dorpenslag. En we gaan door tot aankomende zondag. Natuurlijk sluiten we hier om 6 uur met elkaar af tijdens de grote singalong, het familiefeest. En we blijven erbij. Maar nu gaan we terug naar het orkest, de big band, het combo, onder leiding van Sjoek Nutma. En daarvoor, dames en heren, hebben we een eerste artiest. Een prachtige dame. Afgelopen week mocht ze in Harlingen, ze was al eerder te gast in Friesland, de visserijdagen openen. En vanavond opent ze hier de Night of the Brahms. Mag ik u applaus voor Sharon Doorzon. Een hele goede avond, Dokkum. Hoe gaat het met jullie? Mooi, hallo. Hebben jullie een beetje een feestje? Ja? Hebben jullie zin om een beetje te bewegen, te dansen? Ook al is het een regendans, kan ons schelen, maakt er niks uit. Alright, de song die ik nu ga doen is Fake Love. You wanna stay the night, baby, knock on my door. Not gonna stand in your way. I got an open mind, know what you're here for. You're gonna have it your way. If you wanna make love, you're at the right place. You're getting close to the fire. I want you to, boy, just look at my face. I'm gonna show you the way. Now I don't wanna fail in love with you. Play another game, 'cause what I feel is true. I don't wanna feel my need for you. Wouldn't do a thing with you if I believe we fail in love. Yeah, we fail in love. Yeah, we fail in love. We fail in love. We
Dank jullie wel. Ik heb een hele mooie song voor jullie. Het gaat eigenlijk een beetje over dat je hebt altijd wel tegenstrijden eigenlijk in het leven, weet je. Dat je ergens voor moet vechten om iets te bereiken. Of dat je het even moeilijk hebt, dat je in een dip zit. Maar mijn tip, en eigenlijk echt de boodschap van deze song is, geef nooit op. Voor whatever je wil bereiken. Golden Trophy. Wandering around for years and years in this old town. You know, wear me down. Got a heavy bag, no wonder I could hardly breathe. My dreams became my oxygen. So even if they drag me down, I will get up again. The other side you'll see 180 degrees. So sing me now. Even if my fingers get burned, I don't care how much it hurts. I keep reaching out for the golden days. Don't care if my fingers get burned, I don't care how much it hurts. I keep reaching out for the golden trophy. Trophy, yeah. In time that has changed, those days are gone. Send my demons out the door, breaking down the walls, no obstacles the path. It's clear, my dreams became my oxygen. So even if they drag me down, I will get up again. The other side you'll see 180 degrees. So sing me now. Even if my fingers get burned, I don't care how much it hurts. I keep reaching out for the golden days. Don't care if my fingers get burned, I don't care how much it hurts. I keep reaching out for the golden trophy. Turn around and I'm blazing with desire. Oh, it takes me higher and higher. Ik breek altijd zelf gewoon half in deze song, omdat hij zoveel voor me betekent. Alright, we gaan eventjes een beetje Uptown Funk, een beetje Bruno Mars erin gooien. Are you ready?
living it up in the city. I got chunks on with Sailor Rum. I gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too high, high damn. Call the police on the fireman, I'm too high, hot damn. Drink a wanna retire, man, I'm too high, hot damn. Say my name, you know who I am, I'm too high, hot damn. I'm a bad Bible man, mommy, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch, yeah. Don't believe me, just watch, yeah, yeah. Don't believe me, just watch. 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 Hey, hey, woo! Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some Mika in it. Take a sip, sign a check. Julio, get the stretch. Right from Harlem, Hollywood, Jackson, and Mississippi. We're gonna show 'em up, we're gonna show 'em out. Cause I'm smoother than a fresh jaw skipper. I'm too high. I'm a police and a fireman, I'm too high. Drink a wanna retire, man, I'm too high. Say my name, you know who I am, I'm too high. I'm a bad mouth and wanna break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch, yeah. Don't believe me, just watch, yeah. Don't believe me, just watch. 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 Hey, hey, alright. Bij dit stukje heb ik jullie allemaal nodig. Ook al regent het, we kunnen best wel met z'n allen zingen, toch? Everybody sing. Ze zingen. Nu jullie. Come on, say. Come on, say uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Jullie? Woo! Thank you. Come on, dance, jump on it. If you're sexy, then flown it. If you're freaky, then flown it. Don't brag about, just show it. Come on, dance, jump on it. If you're sexy, then flown it. Cause it's Saturday night and we're in the spot. Don't believe me, just watch. Woo! Don't believe me, just watch. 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 Hey, hey, woo! Uptown funk you up. Say what? Uptown funk you up. Uptown funk you up. Uptown funk you up. Say uptown funk you up. Uptown Funk. Dames en heren, Sharon Dorsel. Sharon is natuurlijk de dame die dit nummer Uptown Funk als enige op deze manier kan brengen. Maar ze werd ondersteund door de vocal group. Luisterend naar de naam Knights of the Proms. We blijven bij deze vocal group, ondersteund door MCGE, oftewel de rapper Jan Ernst Mijnsma. Gangsters Paradise. To the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize it doesn't matter. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I have never crossed a man that didn't deserve it. Be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're walking, the way you're talking.
talking, or you and your homies might be lying to joke. I really hate the trip, but I gotta loaf. As I go, I see myself in the piece of smoke. Ooh, I'm the kind of treat a little homies wanna be like on my knees in the night, saying bad and it's sweet life. We've been standing most of our lives, living in the gangster's paradise. We keep standing most of our lives, living in the gangster's paradise. We've been standing most of our lives, living in the gangster's paradise. We got the situation they got me facing. I can never number one. I'm raised by the sun, so I gotta be there with the hood team. To my scala vision, watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and a gleam in my eye. I'm a low-cow train cassette chipping banger, and my homies is down, so don't arouse my anger. For that thing, nothing but a heartbeat away. I'm living life to a die. What can I say? I'm 23, never will I live to see 24. The way things are going, I don't know. Tell me why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? We've been spending most of our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most of our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most of our lives living in the gangster's paradise. Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour, everybody's running, but half of them is what's going on in the kitchen. But I don't know what's dripping. They say I got the nerve, but nobody's here to teach me. If they can understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck. Whoa, been spending most of my life living in the gangster's paradise. Keep spending most of my life living in the gangster's paradise. Living in the gangster's paradise. Keep spending most of my life living in the gangster's paradise. So blind to see that the ones we hurt are you and me. So blind to see that the ones we hurt are you and me. Gangster Paradise. Met onze rapper van vanavond, Jan Ernst Mensma. Ook deze 7e editie van de Night of the Proms, dames en heren, hebben we voor u weer nationale en regionale topartiesten. De volgende die ik graag bij u aankondig is afgestudeerd in februari van dit jaar aan de Academie voor Popcultuur in Leeuwarden. In 2018 verwachten we een hele hoge doorbraakkans. Maar Dokkum kan daar niet op wachten. Vanavond bij ons hier op het Kleindiep, dames en heren, Jort Brinkhuis.
where you're at. I got no strings, got man attached. I can't stop that feeling for long, no. All my dogs talk fast, they ain't got some photographs. But you shook that room like a star now, yes you did. All these illusions just take us too long, and I want it bad. Because you talk pretty, because you walk pretty, because you make me sick, and I'm not leaving till you're leaving. So I swear there's something when she's bumping, asking for a raise. Or does she want me to carry her home? Well, or does she want me to buy her things? On my house, on my job, on my loot, my shoes, my voice, my crew, my mind, my father's last name. When I get you alone, when I get you alone now, when I get you alone, when I get you alone now. Come on, yeah, yeah. Baby girl, you the shit. Well, that makes you my equivalent. You can keep your toys in the drawer tonight. Alright. All my dogs talking fast. You got some photographs. You shoot that room like a star now. Yes, you did. All these intrusions just take us too long. I want it so bad. Because you walk city, because you talk city, because you make me sick, and I'm not leaving till you're leaving. Oh, I swear there's something when she's bumping, asking for a raise. Or does she want me to make a voucher? Or does she want me to make it now? On my house, on my job, on my loot, my shoes, my voice, my crew, my mind, my father's last name. When I get you alone, when I get you alone, when I get you alone, when I get you alone now, get you alone, baby. Little girl, you get some. See, all these intrusions just take us too long, and I want you so bad. Because you walk pretty, because you talk pretty, because you make me sick, and I'm not leaving till you're leaving. So I pray to something when she's bumping, rubbing up on me now. Does she want me to make a voucher? Or does she want me to make it now? On my house, on my job, on my loot, my shoes, my voice, my crew, my mind, my father's last name. When I get you alone, when I get you alone now, when I get you alone, when I get you alone now, I get you alone, I get you alone, when I get you alone, when I get you alone. Plotseling aan de overkant zag hij ze staan. Iemand riep, jij hoort niet bij ons. Mes, steen, pijn. Denk goed na welke kant je staat. Denk niet wit, denk niet wit. Denk niet zwart, denk niet zwart. Denk niet zwart-wit. Denk niet wit, denk niet wit. Denk niet zwart, denk niet zwart. Denk niet zwart-wit. Maar in de kleur van je hart. Maar in de kleur van je hart. Donker was de straat.
dit met onze solisten Dolf Wisman en Willy de Groot. Dames en heren, jongens en meisjes. Om met dit klamme, vochtige weer de spieren wat soepel te houden, gaan we nu onze focus verleggen. Ik vraag u allemaal, draai richting de zeil. Kijk naar dat enorme podium, die prachtige brug en daarbovenin, ver weg, onze DJ voor vanavond, Gregory White. Hey Dokkum, we hebben een beetje zin om te springen zometeen. Dames en heren, ik wil al die handen de lucht in. Iedereen die handen de lucht in. We gaan springen. Ladies and gentlemen, live vanaf de zeil, Gregory White! En je weet nooit wanneer zo'n remix stopt. Gregory, deze kant op, we hebben je live nodig hier zo dadelijk op het podium. Straks bij de opening, dames en heren, even in haast vergeten. Ik zoek een camerapunt. Het is lastig wanneer je in die volgspot staat te kijken. Maar natuurlijk ook welkom thuis. Ik heb ongelooflijk veel respect, dames en heren, voor u. Dat u ondanks dit wat regenachtige weer hier massaal naar de vleesmarkt, de supermarkt en de zeil bent gekomen. Maar thuis wordt ook gekeken. Bij RTV NOF zijn ze om 8:30 begonnen. Mijn collega Bouke Koning heeft de uitzending ingeleid. En ik wens jullie ook vanaf deze plek een fantastische Night of the Proms. En dan gaan we terug naar het podium. Terug naar de big band, het combo. En natuurlijk terug naar een nationale artiest. Wanneer ik u zeg, dames en heren, de naam Volumia. Wanneer ik u zeg de naam de beste zangers van Nederland, waar deze man 2 maal aan heeft deelgenomen. Vorig jaar speelde hij nog Judas bij The Passion. En vanavond is hij hier in Dokkum, op het Kleindiep, een beetje onze admiraal. Dames en heren, Dokkum, laat je horen, Xander de Buzoyer. Dankjewel, dankjewel. Oh, wat fijn dat jullie er allemaal zijn in de regen. Dan mag de pret niet drukken. Dit was de eerste single van Volumia. Oh, het is allemaal mee begonnen. Ik hoop dat je begrijpt wat ik bedoel. En huilend op een stoel of boot vertel ik dat ik niets meer voel. Ik kus je wel, maar ik denk niet aan jou. Er is een andere vrouw. Het is niet dat ik niet van je hou. Oké, het eerste refrein doe ik alleen, daarna is het voor jullie, hè? Dus let goed op. Oh, oh, het is over. De liefde tussen jou en mij. Oh, oh, het is over. Gevoel
voel als ik net je vrij. Oh, het is over. Je hoort niet meer bij mij. Je hoort niet meer bij mij. Snikkend op je bed, tranen vol met kwaad. Dat ik jou verlaat. Zegt ik wil dat je nu gaat. Pak mijn jas, het is net of ik stik. Met een zachte smeek geef ik je mijn laatste blik. Oké, nou zijn jullie, hè, nou zijn jullie, komt-ie. Allemaal tegelijk, ja! De liefde tussen jou en mij. Oh, het is over. Gevoel als ik net je vrij. Oh, het is over. Je hoort niet meer bij mij. Je hoort niet meer bij mij. Daar gaan ze. Wat zijn ze goed, hè? Ik heb je nooit bedrogen. Kijk altijd recht jouw ogen. Ik kon altijd zeggen wat ik wou. Ik nooit een andere vrouw. We zeiden dat we gingen trouwen. En het ligt er zeker niet aan jou. Oh, het is over. De liefde tussen jou en mij. Oh, het is over. Gevoelens als ik met je vrij. Oh, het is over. We gaan applaus. Oh toch? Nee. Oh nee. Je hoort niet meer bij mij. Je hoort niet meer bij mij. Laatst is voor jullie. Je hoort niet meer bij. Ja! Dankjewel, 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 dankjewel! Ja, je mag best wel even knappen. En als je het niet voor mij doet, doe het dan voor het fantastische orkest. Even de hand op elkaar, alsjeblieft. Dokkum! Ja, en ik wil, wat staan jullie trouwens ver weg met die prachtige Marcool. Kan ik daar nog ergens komen? Ik kom zo meteen wel even via de kant, gezellig. Is dat goed? Kom ik jullie even een kus geven? Ja, dat mag best, vind ik. Oké, ik zei het net al, ja, dat was het eerste liedje van Volumia, maar voordat we bekend werden, toen kwam ik bij de band. En toen deed ik auditie met een liedje van Mijn Helden. En later mocht ik nog 9 avonden bij de Vrienden van Amstel naast Huub van der Lubbe staan, mijn grote held. Ik ben een liedje heel mijn carrière blijven spelen. Een nummer van de Dijk. Ik kan het niet alleen. Kom maar. Ja, je mag best een beetje bewegen op de boot. Dan gaan die lichtjes bewegen, het is gezellig. Elke morgen, elke middag, elke avond en iedere nacht staat dat ik terwijl dat jij er niet was. Nou, dat is morgen, morgen waarschijnlijk weer zondag. Kom! En ik kan het niet. Ik kan het niet, ik kan het niet. En ik kan het niet. Ik kan het niet alleen. Natte ramen, kale muren, lege flessen op het gang. Lange tanden, laten uren. Weinig zon en veel behang. Ja. En ik kan het niet. Ik kan het niet, ik kan het niet alleen. En ik kan het niet. Ik kan niet alleen. Nee, nee, nee. En ik kan het niet.
gelegenheid gebruik maken om jullie de band voor te stellen. We gaan even een paar instrumenten langs. We beginnen op de drums. Komt-ie! Help me mee! Oké, komt-ie. Ik zing eerst, jullie zingen maar na. We will rock you. Komt-ie, Dokkum! We will rock you. Ja, lekker, nog één keer. We will rock you. Jullie? We will rock you. Ja, super. Oké, zo gaan we eigenlijk elk instrument langs. Maar de strijkers en de blazers doen bij elkaar. We gaan nu naar de bas. Laat je verrassen. Komt-ie! De blazers! Doe ze nog even een applaus. De bas en alle blazers, kom op. Oké, we gaan door met de gitaar. Iedereen kent het. Komt-ie. Zeg het maar. Nou, we gaan een stukje doen. Kom, ga door. I can't get no satisfaction. I can't get no satisfaction. And I try, and I try, and I try. I told you, I try. Jullie. I can't get no. Ja. I can't get no. When I'm driving in my car, and though that calls on the radio, still I'm thinking more and more about some useless information. Suppose I'm talking about imagination. I can't get no. Jullie, hey. That's what I say. Zo. Ja, de gitarist was dat. Oké, nu doen we de laatste. Dat zijn de toetsen en alle strijkers erbij. Kom maar. Oké, ik zing eerst als een refrein en daarna is er voor jullie. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman Catholic choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in the foreign field. For some reason I can't explain, I know St. Peter will call my name, and for all it's worth, that was when I ruled the world. Oké, lieve mensen in Dokkum, laten we heel hard zingen voor het fantastische orkest achter mij. Ik doe hem 1 keer voor en daarna is er voor jullie. Komt-ie. Oh, wow. Ga door. Weet je die kant? Oh, wow. Ja, ga door. Oké, zoek ze gaan alleen verder. Hey, blijf zingen. Oh, wow.
wacht. Dit is zo mooi. Wat hebben we? Oh, oh, oh. Nog 3 keer. En nog eentje dan. Nou, doe alsjeblieft even een applaus voor jezelf. Wat zijn jullie spontaan. Wat leuk. Wat leuk. Ja, kom jij wel eens even mee naar voren. Ja, nou, ik wil jullie even kennis laten maken met een woeste aantrekkelijke man. Stel jezelf maar eens voor. Hey! Heb je het goed? Oké. Hij zegt, ik ga niet meer doen. Doe een applaus! Oké, even één ding proberen. Want normaal gesproken hadden we afgesproken hier te stoppen, maar het blijkt door te lopen. Iets proberen, iets proberen. Komt-ie. I say na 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 na. Oké, jullie, komt-ie. 1, 2, 3, 4. Na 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 na. Ja, normaal moet ik hem altijd 2 keer doen, maar volgens mij zit er bij jullie na 1 keer in. Oké, wat we zo meteen gaan doen, we gaan hem zo meteen nog 4 keer doen. De eerste keer gaan we alleen zingen. De tweede keer gaan we zingen en gaan al die handen bij omhoog. De derde keer gaan we zingen, springen en klappen erbij. En de 4e keer mag je doen wat je wil. Oké, mag je improviseren. Dus we beginnen alleen met zakkeltje. 1, 2, en 1, 2, 3, zing! Lekker bezig, Dokkum, handen erbij. 1, 2, blijven zingen. Oké, zingen, klappen en springen. Kom op, gezellig, komt ie. Ja, oink, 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 oink. Oké, nu mag alles. Laat je gaan, laat je gaan, laat je gaan. Stel dat ik toen wel dat jij nog niet wandelde. Nou, dat morgen, komt morgen waarschijnlijk weer zo'n dag. En ik kan het niet, ik kan niet, ik kan het niet. En ik kan het niet, ik kan niet alleen. En ik kan het niet, ik kan niet, ik kan het niet alleen. Ik heb het geprobeerd, gedaan wat ik kan. Maar wat schat een keer, ik ben ook aan de bal. En ik kan niet alleen, ik kan niet alleen. Oké, ik zie jullie zo nog terug. Tot straks. Dankjewel. Hij kan het niet alleen, dames en heren. Xander de Bouzenier. Ik kan het niet alleen. Eigenlijk een beetje de rode draad van deze 7e editie van de Night of the Proms. Niemand kan het alleen. We hebben elkaar nodig in het leven. En er is op dit moment, op deze avond, hier op onze aarde, al zoveel onrecht. Leef in vrede met elkaar en wees lief voor elkaar. Respect, acceptatie en kunnen zijn wie je bent. Een man die heel lang heeft gewacht om te kunnen zijn wie hij is ons helaas vorig jaar op 25 december ontvallen. En dan heb ik het, dames en heren, over George Michael. Vanavond, tijdens de Night of the Proms, een tribute. Natuurlijk met onze vocal group. Met als solist Peter Holverda, ondersteund
door namens Palestra de dansgroep Emotion. Well, I guess it would be nice if I could touch your body. I know not everybody has got a body like you, but I gotta think twice before I give my heart away. And I know all the games you play because I play them too. Ooh, but I need some time off from that emotion. Time to pick my heart up off the floor. Ooh, when that love comes down with our devotion. Well, it takes a strong man, baby, but I'm showing you the door. Cause I gotta have faith. I gotta have faith. Cause I gotta have faith, faith, faith. I gotta have faith, faith, faith. Baby, I know you're asking me to say please, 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 and go away. You say I'm giving you the blues. Baby, you mean every word you say. Can't help but think of yesterday and another who tied me down to the lover boy way. Before this river becomes an ocean, before you throw my heart back on the floor. Oh baby, I'm reconsider my foolish notion. Well, I need someone to hold me, but I wait for something more. Yes, I gotta have faith. I gotta have faith. Cause I gotta have the faith, the faith, the faith. I gotta have faith, the faith, the faith. Before this river becomes an ocean, before you throw my heart back on the floor. Oh baby, I reconsider my foolish notion. Well, I need some time to hold me, but I wait for something more. Cause I gotta have faith. I gotta have faith. Cause I gotta have the faith, the faith, the faith. I gotta have faith, the faith, the faith. Way down in Baker Street, light in your head and then on your feet. Well, another crazy day. You drink the night away and forget about everything.
This city dancing makes you feel so cold. It's got so many people, but it's got no soul. And it's taking you so long to find out you were wrong when you thought it held everything. You used to think that it was so easy. You used to say that it was so easy. But you're trying now. Another year and then you'll be happy. Just one more year and then you'll be happy. But you're crying now. Right down the street, there's a man in his place. He opens the door, he's got that look on his face, and he asks you where you've been. You tell him who you've seen, now you talk about anything. He's got a dream about buying some land. He's gonna give up the booze and the one-night stands, and then he'll settle down. It's a quiet little town, never forget about everything. You know he'll always keep moving. You know he's never gonna stop moving. 'Cause he's rolling, he's a rolling stone. And when you wake up, it's a new morning. The sun is shining, it's a new morning. You're going home.
Op zang Dirk Hemming. En u had hem natuurlijk al herkend, dames en heren. Op saxofoon Hubert Heringa. En vanuit de Baker Street neem ik u symbolisch mee. We gaan de Stairway to Heaven op. Met op zang, dames en heren, Sjoukje Nutma. There's a lady who's sure all that glitters is gold, and she's buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stars are all closed, with a word she can get what she came for. She's buying a stairway to heaven. There's a sign on the wall, but she wants to be sure, 'cause you know sometimes words have two meanings. In a tree by the brook, there's a songbird who sings. Sometimes all of our thoughts are misgiven. It makes me wonder. There's a feeling I get when I look to the west, and my spirit is crying for leaving. In my thoughts I can see rings of smoke through the trees, and the voices of those who stand looking. Your head is humming and it won't go, 'cause you don't know
to Heaven, dames en heren. Sjoukje Nutma. He's buying a stairway to heaven. En nu mag ik wel. Excuus. Dames en heren, geef er nog een applaus. Sjoukje Nutma. Maar achterop, dat enorme podium, dames en heren, daar stond een fantastisch popkoor. 45 mannen en vrouwen sterk hier uit Dokkum. Een waanzinnig applaus voor ons popkoor. Dan gaan we terug. Terug naar die nationale artiesten die we hier vanavond bij de 7e editie van de Night of the Proms te gast hebben. Te gast op het Kleindiep. Dat waanzinnige, grote, zwevende podium. Als een van de pijlers van dat prachtige programma van de Admiraliteitsdagen hier in Dokkum. En dames en heren, ik neem u mee naar 2004. Kent u nog dat programma Popstars? Ze deed eraan mee en met een aantal meiden werd een leuk groepje gevormd onder de naam Ravis. Enkele jaren geleden was ze nog finalist in The Voice of Holland. En vanavond staat ze hier. Dames en heren, geef haar nog een applaus. Sharon Doorzon! Dankjewel. We gaan even terug in de tijd voor deze. Want to be hypnotized by your smile. Free me from rules for only one night. Desirable as you were, trying to keep myself in line. Although your movement feels so right, keep my glory high. Touch me here, baby, won't you kiss me there? Let's dance away forever. I like the way you go, but like you just don't care. Tonight we'll fly to heaven. Come on, everybody, clap your hands up. Touch me there. You're such an oversimplified boy. I never thought that it would matter to me. And even when I try to keep my distance, I see your eyes lightning, my face starts to glow. Your power makes me feel so shy. Keep my glory high. Touch me here, baby, won't you kiss me there? Let's dance away forever. I like the way you groove, but like you just don't care. Tonight we'll fly to heaven. Touch me there. Alles goed nog hier in Dokkum? Ja? Oké, goed zo. Gezellige mensen overal. Your power makes me feel so shy. Keep my glory high. All right, Dokkum. Mag ik al die handjes in de lucht? Come on, everybody. Touch me there. Touch me there. Oh, yeah. Hey. Touch me here, baby, won't you kiss me there? Let's dance away forever. I like the way you move it, like you just don't care. Tonight we'll fly to heaven.
eens een song tussendoor gooien. Gewoon van Jessie J. En Nicki Minaj. Ja, jullie kennen hem waarschijnlijk wel. Bang Bang. Zo mooi dit. We'll get it right on the edge of that could go. Batman, Robin, and Bangman, cracking and Queen, Shiver, dominant. It's me, Jesse, and Ari. If they test me, I'm sorry. Ride on something like a Harley, then pull up in this Ferrari. If we hanging, we banging. Phone ringing, he's slanging. It ain't karaoke night, but get the Michaels, I'm singing. Yeah, B to the A, to the N, to the G, to the Y. B to the A, to the N, to the G, to the Anybody could be good to you. You need a back out of life. Voor de volgende tributes. Een tribute aan Linkin Park. Neem ik u mee, dames en heren, naar een man. Een zanger die we kennen uit de bands Boulevard en Scrub. Maar hij wilde zijn muzikale horizon verbreiden. Want hij is muzikaal, fanatiek en ambitieus, dames en heren. Een podiumbeest puur zang. Robin Strutter, oftewel Scotty! It starts with one.
let you go. I tried so hard, it got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. Hard to try, keep that in mind. I designed this rhyme to remind myself how I tried so hard. In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property, remembering all the times you fought with me. I'm surprised you got so things are the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. Left everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be, even eventually, the memory of the time. I got so far, tried so hard, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I put my trust in you, pushed as far as I can go. For all this, there's only one thing you should know. I put my trust in you, pushed as far as I can go. For all this, there's only one thing you should know. I got so far, tried so hard, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. Indians. Met Robert Slutter en natuurlijk onze rapper Jan Ernst Mijnsma. Sorrow, never meant to cause you any pain. Only wanted to one time see you laughing. I only wanted to see you laughing in the purple rain, purple rain, purple rain, purple rain, purple rain, purple rain, purple rain. I only want to see you bathing in the purple rain. I never wanted to be your weekend lover. I only wanted to be some kind of friend. Yeah. Be
Maybe I could never steal you from another. It's such a shame our friendship had to end. Purple rain, purple rain. Purple Beauty Bay. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. I only want to see you underneath the purple rain. Honey, I know times are changing. It's time we'll reach out for something new than meet you do. Say you want a leader, but you can't seem to make up your mind. Think you better close it and let me guide you to the purple rain. Purple rain, purple rain. Yeah. Purple rain, purple rain. Kom blijven die handen zien. Purple rain, purple rain. Te gek. I only wanna see you. Only wanna see you. Purple rain. Song voor de legendarische Prince. Purple Rain, dames en heren, door Jort Brinkhuis. En hou deze zanger in de gaten. Volgend jaar staan maar liefst 3 releases van nieuwe singles op het programma. Nog zo'n kanjer uit de regio, dames en heren. Ze is oud-Dokkumse en deze zomer maakte ze een carrière-switch.
Vanuit het onderwijs maakten ze een stap naar gewichtsconsulent en personal trainer. Maar één ding blijft onveranderd en dat is optreden. Dames en heren, live hier vanavond in Dokkum, Loekie Roosdorp. To keep the chefs in greed with all the green belts wrapped around our minds and endless red tape to keep the truth confined. So come on. They will not force us. They will stop degrading take it all if you could. Flick a switch and open your good eye. You see that we should never be afraid to die. Rise up and take the power back. It's time that the fat cats had a heart attack. You know that their time is coming to an end. We have to unify and watch our flag ascend. Dames en heren, Loekie Roosdorp. Dank jullie wel. Tot straks. Beloof me één ding. Nou. Een switch is goed, maar blijf alsjeblieft zingen. En blijf bij ons. We zien haar nog weer terug, dames en heren. Tot straks. Dames en heren, vanavond staat hij bij ons in Dokkum. En voor degene die hem wil volgen, morgenavond staat hij in Eindhoven en zondag in Dieren. Nog een nieuwtje wat ik u mag meegeven. In november komt zijn nieuwe single uit. En wellicht komt hij uit zijn eigen studio waar hij druk mee aan het bouwen is. En dan heb ik het natuurlijk
Dames en heren, dan gaan we nog één keer terug naar Xander de Bouzelier. Dankjewel, dankjewel. Oké, even door met de trip down memory lane. Althans, ik hoop dat jullie het liedje nog een beetje herkennen, vast wel. Nou, als je het kent, zing lekker mee. Altijd bij elkaar, mijn armen om je heen. Een allergrootste liefde, dat wist ik echt meteen. De allerlaatste weken, de dagen gingen snel. En dichtbij komt het afscheid, moeilijk wordt het wel. Zeg dat je niet hoeft te gaan, schat. Dat je aan mij echt... Ja, dat mag best, komt-ie. Ga, schat, want je moet. Ik weet je moet. Als het even komt, dan leef ik nog een nacht bij jou. Als het even komt, dan leef ik nog een nacht bij jou. Zou ik zeggen dat ik op je wacht, dat de toekomst naar ons lag, dan zou ik zeggen voor de zoveelste keer, ik wil geen nog nooit meer. Ik kom samen buiten, de achterklep slaat dicht. Een laatste lange kus in het vroege ochtendlicht. Je kijkt me lief eens aan en je pakt me stevig beet. Ik fluister in je oor dat ik je niet vergeet. Zeg dat je niet hoeft te gaan, schat. Dat je aan mij echt genoeg had. Zeg dat je niet hoeft te gaan, schat. Ga, schat, wat je moet. Ik weet je moet. Als het even komt, dan leef ik nog een nacht bij jou. Als het even komt, dan leef ik nog een nacht bij jou. Zou ik zeggen dat ik op je wacht, en dat de toekomst naar ons slaagt, dan zou ik zeggen voor de zoveelste keer, ik wil geen ander nooit meer. Nooit meer zal ik voelen wat ik voel bij jou. Ik hoop dat ik kan leven zonder jou. Ga nu maar, veeg je tranen weg. En onthoud heel goed dat ik van je hou. Van je hou. Oké, komt-ie.
Het is droog. Ongelooflijk. Ja, ze hebben het gewoon droog gespeeld. Heerlijk. Oké, we doen nog een liedje van Volumia van vroeger. Oh, ik vlieg, ik zweef heet het. Hé, hey, waar is die boot nou? Oh, ligt die nou daar? Nee, ik kan het niet zien, ik heb tegenlicht. Kom maar, daar gaan we. Lekker hoor. Elke keer als jij me in mijn ogen kijkt, val ik van verliefdheid bijna op. En steeds wanneer ik jou met iemand vergelijk, ziet mijn hart van blijdschap uit de kool. Iedereen vertelt me wat voor vrouw je bent, voorspelt me dat mijn hart gebroken wordt. Als ik ken jou gewoon zo tien keer, je kent je door en door, al is het groot. Ja, ja. Dus denk maar niet aan ik luister naar dit verhaal. Oh, dat zijn de vips. Ik toch met jou in het duis. En daar ook, ja. Is wat maar uit. Ik vlieg, ik zweef, ik voel wat ik leef. Als ik 's morgens weer de oude weer. Ik zweef. Ik dans, ik lach, iedere dag is mijn blik van weer op jou gericht. Ik dans, ik lach. Oh, zo! Iedere avond in ons dansen wat een lieve lijf. En gaat een kopje onder in ons spel. Lieveling, ik vind je eigen wereldmeid. Jij geeft zelfs een eigen weer kippenvel. Oh. Dus denk maar niet dat ik luister naar de verhalen. Ik tas met jou in het duister. Dus wat maakt het uit? Ik vlieg, ik zweef, hoe ik leef. Als ik 's morgens weer de avond leef. Ik zweef. Ik dans, ik lach, iedere dag is mijn blik van weer op jou gericht. Ik adem in en uit, ik leef op de gedachten aan jou. Ik wil jou met hart en huid, je bent brand vuur en buiten de kou. Ik vlieg, ik zweef, ik voel wat ik leef, als ik 's morgens in het avond leef. Ik zweef, alright. Ik dans, ik lach, en iedere dag is mijn blik van weer op jou gericht. Dankjewel! Oké. En je hebt soms van die momenten in je carrière dat je liedjes gaat spelen die je nog nooit hebt gespeeld. En we vonden dit wel een mooie gelegenheid om iets uit te proberen. Er is natuurlijk een hoop aan de hand in deze mooie wereld. Ik ga het niet allemaal opnoemen, maar dit is bij uitstek zo'n nummer wat verbroedert en wat verbindt. Een nummer van U2. Met verrassing.
Zing mee alsjeblieft. Is it getting better? Or do you feel the same? Will it make it easier on you now? You got someone to blame. You say one life, one need, one love. You gotta share it. Leaves you, darling, you don't care for it. Share it. Did I disappoint you? Or leave a bad taste in your mouth? You act like you never had love, and you want me to go without. Well, it's too late tonight to drag the past out into the light. We're one, but we're not the same until we hurt each other, carry each other. Have you come here for forgiveness? Have you come to raise the dead? Have you come here to thank Jesus? To the lepers in your game? Well, did I ask too much? More than a lot. You gave me nothing, now it's all I got. We were, but we're not the same since we've hurt each other. Then we do it again. You say love is a temple, love is a higher love. Love is a temple, love is a higher love. You ask me to answer, but you make me crawl, and I can't keep holding on to what you got. 'Cause all we got is One love, one life. You got to do what you should. One night with each other, sisters and my brothers. One life, but we're not the same. We got to carry each other, carry each other. Sharon Doorzon, dames en heren, samen met Xander de Boussaillet. In het indrukwekkende rijtje met tribute songs mag hij absoluut niet ontbreken. Hij overleed begin januari 2016. Dames en heren, ik heb het over David Bowie. Heroes. I
Ladies and gentlemen, boys and girls, we have a DJ in the house. On stage, Gregory White. Oké, Dokkum. Gregory aan de draaitafel. En we gaan het hele klein diep eens even lekker laten dansen. Want we gaan met elkaar springen. We gaan ons warm springen. We gaan ons droog springen. We gaan die boten laten schudden. We gaan het water hier laten trillen. Ladies and gentlemen, Gregory White. With a smile, there is no need to cry for a triumph's more than this. We still recall the name and the month it all began. Will you release me with a kiss? Stop alles wat je kunt verliezen in je jaszakken. Zet je glas neer. Want al die wijn, al dat bier, dat gaat er overheen. Want we gaan zo dadelijk met elkaar de lucht in. Vanaf de supermarkt via de zaal naar de vleesmarkt. There we go. Heel goed. Die handen erbij. Alright. Ik zie al dansende lampjes. There we go. Kom op. Hop, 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 hop. Dat kan hoger. Kom op, Dokkum. Laat die boten dansen. Laat dat water trillen. Kom op. Je handen erbij. Alright, kom op. Yes. Dat kan hoger. Hoger de spinde. De lucht in. Kom op. Alright. We koelen wat af, jongens. We zakken wat in. Maar we hebben jullie nodig. Allemaal hier op de supermarkt, op de zaal. En ook hier op de prijsmarkt. We doen het nog één keer. Met elkaar. Die voeten gaan van de grond. Die handen gaan in de lucht. En we gaan het klein diep hier laten trillen. We laten al die dorpen rondom Dokkum weten dat het hier de Admiraliteitsdag is. Night of the Proms 2017. Come on, Gregory. There we go. Ladies and gentlemen, Gregory White.
Als onderdeel van het Dokkumer NFPC, dames en heren, de percussiegroep Pony Beats. En natuurlijk onze huis-DJ vanavond, Gregory White. Thank you. We gaan terug naar onze big band. Terug naar de vocals. Dames en heren, ik neem u mee naar Michael Jackson, gebracht door Sjoukje Nutma. What about sunrise? What about rain? What about all the things that you said we were to gain? What about killing fields? Is there a time? What about all the things that you said was yours and mine? Did you ever stop to notice all the children dead from war? Did you ever stop to notice this crying earth, this weeping shore? What have we done to the world? Look what we've done. What about all the peace that you pledged your only son? What about flowering fields? Is there a time? What about all the things that you said was yours and mine? Did you ever stop to notice all the children dead from war? Did you ever stop to notice this crying earth, this weeping shore?
stars, but now I don't know anymore. Oh, do I know we drifted far? De rode draad in deze avond. Sjoukje, blijf nog even bij me. Dames en heren, de rode draad in deze avond. In vrede leven met elkaar en in vrede leven met onze aarde. De Earth Song van Michael Jackson. En ze loopt alweer weg. Maar ik heb iets goed te maken. Sjoukje, kom even bij me. Dames en heren, geef haar nog één keer een waanzinnig applaus. Dochter van onze Sjoek, Sjoukje Nutma. Dankjewel, Sjoukje. Ja, dames en heren. We halen nog één keer die nationale toppers op het podium. Vanavond staat ze hier bij ons in Dokkum. Ik noemde u al eerder. Vorige week mocht ze op de woensdagavond de visserijdagen in Harlingen openen. Morgenavond gaat ze naar Lelystad en later in die nacht nog door naar Breda. Maar nu is ze hier bij ons. Sharon Doorzon! Daar ben ik weer. Gezelligheid. Hey, we gaan mijn eigen track doen. Hi, You Love. Ik zou zeggen, als je hem kent, zing gewoon lekker mee. You beat my drum, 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 and it's dynamite. You beat my drum, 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 and it feels so right. I'm like a bum, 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 ready to explode. Yeah, I'm on fire tonight. You're gonna save my world, baby. It's there tonight. You're gonna light my world. I'm getting high on your love.
you do. Boy, you make my dreams come true. Tonight, you're gonna save my world. I'm getting high on your love. I'm getting high on your love. I'm getting high on your love. Oh yeah, I'm getting high on your love. Come on, everybody. High on your love, girl. Thank you. Oh, ik mag er nog eentje doen vanavond. Ik vind het echt gewoon veel te gezellig. En elke keer als ik weer terugkom, vind ik het steeds leuker. Ik vind het altijd wel een beetje spannend. Ik ben namelijk altijd heel erg zenuwachtig. Maar ik ben helemaal ontdooid. En ik vind het heerlijk dat ik er nog eentje mag doen samen met jullie. En ik weet zeker dat jullie deze allemaal kennen. Het is namelijk Ed Sheeran met Shape of You. So the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, and give it a chance. Now take my hand, stop, put them in on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, boy, you know that I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me, say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet too. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Okay, sing it, May. Come on. I'm in love with your body. Come on, boys. I'm in love with your body. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. One weekend we let a story begin. We're going out on a first date. You and me are drifting, so go all you can eat. Fill up a bag and fill up a plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family is doing okay. I leave a kiss in the backseat, a kiss in the backseat, down the drive, I make the video play. And I'm singing like, boy, you know that I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me, say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet too. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Oh yeah, I'm in love with your body. Oh why, oh why, oh why, oh why. I'm in love with your body. Oh why, oh why, oh why, oh why. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. All right, everybody. Als jullie nou allemaal gewoon je handjes klappen like this. Ka, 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 ka. Come on, everybody. Dan ga ik even wat Jamaicaanse roots erin gooien. Gewoon Zuid-Amerika. Hey! Oh Lord, have mercy, mercy, mercy. You're none of them that move me, move me, move me. Shanghai, you make me want it, want it, want it. Only him can make me irie, irie, irie. Lord, have mercy, mercy, mercy. And none of them that move me, move me, move me. Shanghai, you make me want it, want it, want it. Only him can make me irie, irie, irie. Oh, be my baby. Come on, be my baby. Come on, be my baby. Come on, be my baby.
De laatste tribute song van deze avond. We gaan genieten en luisteren naar het prachtige Halleluja van Leonard Cohen. Met op zang, dames en heren, Peter Holverda, Dirk Hemming, Betty Pander en Jeltje de Vries. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 Were your favor strong? Would your need and proof? You saw her bathing on the roof. Her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to the kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. Maybe there's a God above, but all I
Dames en heren, het waanzinnig mooie Halleluja. Samen met het groot popqueer. Peter Holwerda, Dirk Hemming, Betty Pander en Jelsje de Vries. En om in deze sfeer door te gaan, neem ik u mee naar Amazing Grace. Dames en heren, Robin Slutter. met Scotty. Dames en heren, ik heb het u beloofd. Ze komt nog 1 keer bij ons terug.
Haar loopbaan heeft ze deze zomer drastisch omgegooid. Maar zingen kan ze en dat blijft ze doen. Dames en heren, nog eenmaal hier op de Night of the Proms. Loekie Roosdorp. Dag. En koorleden en familie. Fantastisch. Goedenavond. From walking home and talking low, getting nuts and getting up, from nervous thoughts and getting drunk, from staying up and waking up with you. Now we're slipping at the edge, oh, there's something that we don't need. All these illusions in our heads gonna bring us to our knees. Come on, let it go, just let it be. Why don't you be you and I'll be me? Everything that's broke, leave it to the breeze. Why don't you be you and I'll be me? Yeah, I'll be me. From throwing clothes across the floor to teeth and claws and slamming doors with you. If this is all we're living for, then why are we doing it anymore? So to recognize myself, it's funny how reflections change. When we becoming something else, I think it's time to walk away. Come on, let it go, just let it be. Why don't you be you and I'll be me? Everything that's broke, leave it to the breeze. Why don't you be you and I'll be me? Yeah, I'll be me. Trying to fit your head inside of mine when we know it just don't belong. There's no force on earth can make us feel right. No. Trying to push this problem up the hill when it's just too heavy to hold. Think now's the time to let it slide. Come on, let it go, just let it be. Why don't you be you and I'll be me? Everything that's broke, leave it to the breeze. Why don't you be you and I'll be me? Come on, let it go, just let it be. Why don't you be you? I'll be me. Everything that's broke, leave it
Samen met dansgroep Emotion, dames en heren, de prachtige Loekie Roosdorp. Ladies and gentlemen, our DJ is in the house. The final countdown met Gregory White. Dokkum, mag ik die handen zien? Dames en heren, Dokkum, iedereen die handen de lucht in, links, rechts, iedereen. Zijn we nog een beetje klaar om te gaan springen? Even een applaus, de DJ van vanavond, Gregory White. Oké, zeer lieve mensen hier in Dokkum in het mooie Friesland. Wij vinden het allemaal, het hele orkest en iedereen die hier heeft gestaan. Ik hoorde het net ook van Sharon, zo fantastisch dat jullie ondanks het weer zijn gekomen. Nou is het gelukkig droog. En als verrassing ga ik bij het volgende liedje proberen de refrein in het Fries te zingen. Dat heeft Siep van de ploeg ooit een keer fonetisch voor mij uitgeschreven. En nou, waarschijnlijk kun je na het eerste refrein meezingen, althans dat hoop ik, dat hoop ik. Houd mij vast. Niemand weet waarom de dag weer nacht wordt. Niemand weet waarom de zon nog schijnt. Niemand weet waarom de kille wind nog waaien zou. Maar ik weet dat ik van je hou. Niemand weet waarom er sterren vallen. En niemand weet waarom de dood ons volgt. En niemand weet waarom er mensen slapen in de kou. Maar ik weet dat ik van je hou.
Houd mij vast, lis die holle weer op mijn schouder. Houd mij vast, striel mij zachtjes terug mijn hier. Houd mij vast, soms wordt het alle jaar feestvolle voor mij. Hier bij mij is zo alles wat ik wil. Niemand weet waarom geluk soms wegwaait. Niemand weet waarom een bloem verwelkt. En niemand weet waarom jij de enige bent die ik vertrouw. Maar ik weet dat ik van jou hou. Oké, zing mee! Houd mij vast, lis die holle hier op mijn schouder. Houd mij vast, striel mij zachtjes terug mijn hier. Houd mij vast, soms wordt het alle keer feestvolle voor mij. Hier bij mij is dan alles wat ik wil. Vraag me niets, zeg me niets, sla je armen om me heen. Draag me met me, hou me stevig vast. Woorden schieten toch tekort, als ik mijn hart bij jou uitstoot. Draag me met me, hou me stevig vast. Houd mij vast, op mijn schouder. Houd mij vast, striel mij zachtjes terug mijn hier. Houd mij vast, soms wordt het alle keer feestvolle voor mij. Hier bij jij is dan alles. Ja! Ho, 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 wacht even. Die laatste is voor jullie, hè? Dat doen we nog 1 keer. Hier bij jij is dan alles. Ja, spontaan! Ik hoop dat het een beetje klopte. Oh, dankjewel, dankjewel. En we gaan er gelukkig nog 2 doen. En deze kennen jullie misschien ook wel. Kom maar, blijf bij mij. Als de zon weer zou schijnen, als het licht werd uitgedaan, als de maan zou verdwijnen, dan zou ik in het donker staan. Maar ik zou je zeker vinden met mijn ogen dicht.
voor altijd. Ik wil jou echt nooit meer kwijt. Ga niet weg, dan blijf je hier, blijf je bij me. Nee, ik wil niet dat je gaat. Misschien is morgen wel te laat, dus blijf bij mij. Oké, komt de dokken. Paparada, papara. Ja, zing maar met jou. En als je aarde niet zou draaien. Als de aarde niet zou draaien. In het eindeloze blauw. Dan was er nog geen dag verloren, want de wereld draait door jou. And there we go, say! Want ik wil jou en kom niet uit. Ga niet weg, blijf je hier, blijf je bij me. Ik wil niet dat je gaat, misschien is morgen wel te laat, dus blijf bij mij. Let's go to the bridge, blijf bij mij, want ik heb het koud. En als je van me houdt dan gaat het niets meer fout. Ik weet, jij hoort bij mij. Als je bij me bent, heb ik de wereld aan mijn voeten liggen. Als ik jou niet meer zou horen en de liefde was voorbij, dan was ik hopeloos verloren. Dus dan blijf je niet bij mij. Ik wil jou voor altijd, ik wil jou echt nooit meer kwijt. Ga niet weg, blijf je hier, blijf je bij me. Nee, ik wil niet dat je gaat, misschien is morgen wel te laat, dus blijf bij mij. Oké, de laatste keer komt-ie, komt-ie, komt! Ja, dat klinkt zo mooi tussen die huizen. Blijf bij mij. Oké, we doen er nog eentje, althans samen met het orkest. Iedereen die kent het. Ik ben net 2 dagen geleden teruggekomen uit Ibiza. We waren daar met een groep vrienden, Marco Borsato, Nick en Simon, noem maar op. Jeroen van Koningsbrug, Roel van Velzen. Het was heel gezellig. En er was ook een nieuwe ster, die blinkte aan het firmament. Die was bij André Hazes junior. En hij zei, speel dat liedje van mijn vader toch wel nog steeds elke avond. Ik zei, ja. Sinds zijn begrafenis is dat een soort van adoptie geworden van het liedje. Met toestemming. Als je het kent, zing lekker mee. Ze lag te slapen. Ik vroeg haar gisteravond, wacht op mij. Misschien ben ik vanavond vroeger vrij. Ze knikte wel van ja, maar zij kent mij. Nu sta ik voor je. Ik ben weer blijven hangen in de kroeg. Zoals ze weet, heb ik nooit genoeg. Hoe was het? Dat is alles wat ze vroeg. Oké, heel Dokkum, handen omhoog, zing, kom. Als jullie, doe mee. Want zij zien toekomst in ons allebei. Ze gaan nooit wat je bij zijn. Want ze weet,
herkent. Trots zal zijn op je eigen werk. Op straat zullen ze zeggen, ja die hazes, die blijven kind. Zolang we dromen van het geluk dat ergens op ons wacht, dan vergeet jij hier snel weer deze nacht. Ze vertrouwt op mij, dat is mijn kracht. Dat is mijn kracht. Kijk, dan gaan we nog één keer, de laatste keer. Want zij gelooft in mij. Zij ziet toekomst in ons allebei. Stuur mij nooit wat je van mij beschrijft. Want ze weet zo. Dit gaat voorbij. Ik schrijf blijven lief. Totdat iemand mij opnieuw ziet. Dan denk je van mij zo geliefd. Ze vertrouwt op mij. Ze gelooft in mij. Dankjewel, Dokkum! Ik hoop dat jullie een mooie avond hebben gehad en ik hoop dat jullie het fijn hebben gehad. Dankjewel! Tot ziens! Bye bye! Dokkum, laat je horen, Xander de Buzoyer. Dankjewel, bye bye! Dankjewel, Xander. We zien je zo meteen nog. Dames en heren, jongens en meisjes. Met dit laatste prachtige nummer van Xander zijn we bijna aan het einde gekomen van deze 7e editie van de Night of the Proms. En dat brengt ons natuurlijk op het moment dat we een aantal mensen gaan bedanken. En daar heb ik jullie voor nodig. Ik wil die stad nog 1 keer laten trillen. Laat je horen voor het Groot Admiraliteitsorkest. Vocals, brassband en combo. Natuurlijk, dames en heren, onder de bezielende leiding, artistiek, enthousiast. Daar gaan we. Sjoek Nutma. Bloemen voor jou, Sjoek. En nog een bedankje erbij ook. En mag ik bloemen voor onze vocalisten. En ik heb ze, ja, kom maar even naar voren met de bloemen. En dan beginnen we natuurlijk aan de kant van de dames. We beginnen onder andere bij Sjoukje Nutma, Jelsje de Vries, Betty Pander. En Ali Schaaf. De 4 dames. Dan hebben we aan deze zijde 4 mannen. Willy de Groot, Dol Visman, Dirk Hemming en Peter Holweda. Wij danken natuurlijk ook vanaf deze plek Boney Beats, de percussiegroep. We danken ook hier dat groot popkoor, 45 man en vrouw sterk. Maar die hebben zometeen nog wat in petto. En wanneer al die vocalisten hun bloemen hebben, dan, dames en heren, gaan we erbij halen. Onze regionale sterren. Als eerste, dames en heren, Loekie Roosdorp. Daar komt ze aan. Loekie, ook voor jou bloemen. Je mag hier bij onze zoek blijven staan. We kennen hem al als Scotty. Uw applaus voor Robin Slutter. There he is. Dankjewel, Scotty.
En die andere jongeman, waarvan we de komende tijd veel gaan horen. Dames en heren, Jort Brinkhuis. Ja, hij zei aan het begin vanavond, ik ben weer vrijgezel, dat is beter voor de marketing. En ik merk het ook aan het fluitsignaal, absoluut. Onze DJ van deze avond, Gregory White. En de laatste man op dit podium. Hij sloot zojuist af hier achter de piano, dames en heren. Xander de Buzelier. Was je al aan het afsminken? Ja, bloemen voor Xander. Terecht dat Sjoek hem even noemt, maar ik weet niet of hij backstage is. Ik hoop het wel, want dan halen we nog even naar voren onze rapper Jan Ernst Mijnsma. Is die nog onstage? Want dan wil ik hem hier graag hebben. Ja, daar komt hij aan. Jawel, onze rapper van vanavond, dames en heren. MCGE, jawel. Dames en heren, we gaan zo dadelijk richting de finale. Richting de finale met al deze artiesten. Ik wil jullie uitnodigen, allemaal. Het is heerlijk droog. We zitten lekker in de sfeer. We hebben nog 2 dagen te gaan voor de afterparty vanavond. Die gaat plaatsvinden op de markt onder die grote circus tent. Ja, en dan kan er op deze plek maar 1 persoon zijn, dames en heren, die het laatste woord heeft. En dat is natuurlijk de voorzitter van de Admiraliteitsdagen Dokkum. Dames en heren, mag ik u applaus voor Jan-Michiel van der Gang. Ja, er zijn maar weinig personen dat ik even mijn microfoon uit handen geef. Jan-Michiel, aan jou het laatste woord. Beste mensen, beste meisken. Er zijn hier heel wat mensen op het podium die bloemen krijgen. Maar wij hebben veel te weinig boeketten voor al die mensen waar wij dit feest voor jullie, voor ons allen mee organiseren. 250 vrijwilligers gaan morgen daar in het gemeentehuis Chinees eten van Kotaratja. Dat zijn de mensen die een heel jaar lang en dit weekend helemaal voor jullie, voor ons, dit feest organiseren. Een daverend applaus voor al die vrijwilligers in de hele stad. Die nu op de markt, op de Koormarkt, op de Diepswal, overal langs de rand van de stad, bij de hekken, voor ons allemaal, met ons allemaal dit feest organiseren. Een bijzonder welkom voor onze burgemeester, voor onze commissaris van de Koning, Arno Brok. Fantastisch dat de provincie, de gemeente op deze hier aanwezig is. Beste mensen, al die vrijwilligers die dit met ons organiseren, hebben ontzettend veel vertrouwen in Dokkum, in het Dokkumerloon en in Noord-Eerst-Friesland. Wij geloven dat wij in het hele land nog harder kunnen vertellen dat het hier niet alleen dit weekend, maar het hele jaar waanzinnig is. En ze weten nu, wie ben je net voor zoeker? Wie ben je net voor zoeker? Beste mensen, meer dan 200 vrijwilligers, maar meer dan 250 bedrijven hebben hetzelfde vertrouwen in deze regio, in deze stad als wij. Nogmaals een knallend applaus voor al dat vermogen wat het bedrijfsleven in geld en in cash en in bouwsels, in alles in dit feest, in deze gemeentestad. Een knallend applaus voor de hoofdtribune. En misschien, als jullie ze straks lief aankijken bij de afterparty, dan krijgen jullie nog wel een muntje. Want we gaan na 12 nog eventjes door op de markt om het feest wat te spreiden. We zien elkaar straks. We zien elkaar morgen. En zondag sluiten we hier af. Nog 1 bos bloemen. Atse, voor jou in je fantastische pak. Kijk eens. Atse Lubach, geboren, getogen Dokkumer. Dankjewel dat je de boel zo mooi aan elkaar lult. Atse, dankjewel. Jan-Michiel van der Gang. Dankjewel Jan-Michiel. En succes met al die vrijwilligers inderdaad. Ook de komende 2 dagen. Dames en heren, we gaan naar het laatste nummer van deze editie. De 7e editie van de Night of the Proms. De afsluiting van deze vrijdagavond. En dat brengt ons terug
naar de rode draad van deze hele show. De rode draad die gaat over respect, over liefde, over acceptatie. Zijn wie je bent en kunnen doen wat je wil. Dames en heren, Song of Peace.
En met dat knaller van een noemer hebben we hier afsluiten van de jongen. De Night of the Praams, altijd de traditionele opening van de Admiraliteitsdagen. Het wie de zo'n editie waar we nou van de jongen onbegonnen binnen. En wat een fijne jongen hebben we gewoon. Het kwam eerst met bakken uit de luchtwij. Maar ik denk terug alle energie en al het enthousiasme. De volle kaarten die je hem hier wil schenken. Het zit hier helemaal vol, bovenop, overal. Alle mensen hier, de ziel zit helemaal vol. Het weer fantastisch jongen. En daarom is het misschien wel helemaal droeg worden. Want het laatste uur, het had gewoon net meer eind. Fantastisch optreden van onder andere Xander de Buissonnier. Maar Sharon Dorsey en die lokale artiesten. De vocal group. Lucky hebben we voorbij komen zien. Gregory White, de DJ die het draait had. Het weer gewoon een fantastische jongen. En dat betekent ook dat wij onder eind gaan binnen van deze live uitsturing van de Ziel hier in Dokkum. Wij danken je hem dat je hem zien hebt via misschien wel kanaal 20 van Kabel Noord bij RTV NOF. Kanaal 30 in een Karlsmoment, Tietjerksrediel. Of via de streams op omroepfriesland.nl of via de app van Omroep Friesland. Fantastisch. Maar dit is nog maar het begin, want morgen ben we in ieder geval weer met een live uitsturing. Vanaf 8 uur ben we dan live en dan gaan we hier meenemen naar een fantastisch concert. Onder andere Miss Montreal, Sanne Hans komt voorbij. Een van de toppers hier, dus dat belooft echt een hele mooie jongen te worden. Oerdij is hier echt verschrikkelijk vol te doen. Al hier activiteiten en ik ried je hem zeker om even te zien op admiraliteitsdagen.nl. Daar staat het hele programma. Op zo'n locaties gebeurt van alles wat je absoluut net missen mag. Zwaar je dus ervoor dat je erbij bent, mis het net. Wij konden er op uit met onze video en verslagploegen, de fotografen. En je ziet alles weerom op onze social media kanaal. Zie je op RTV NOF of ga naar onze site rtvnof.nl. Ik sluit je af namens mij, maar ook namens alle vrijwilligers die hier namens RTV NOF en kanaal 30 om mij die en alle professionals die eromheen staan. Bedankt nogmaals voor het zien van de jongen en graag ontmoeten. Welterusten.